Heemkunde is een onderzoek doen naar je eigen leefomgeving. Mensen zijn een onderdeel van die leefomgeving. Mensen die in de gemeente Loomsand hebben gewoond, in het kerkdorp Loomsand gewoond, die zijn we aan het verzamelen. Alle mensen die een relatie hebben of hebben gehad tot Loomsand, proberen we in een database vast te leggen. We proberen zoveel mogelijk van die gegevens vast te krijgen, zoals bijvoorbeeld wanneer ze geboren zijn, waar ze geleefd zijn, de straat, adres. We zijn ook bezig met het verzamelen van foto's. We proberen bij de mensen zoveel mogelijk een beeld te vormen. Momenteel hebben we al zo'n 60.000 namen verzameld. Van die 60.000 namen, dat proberen we een gezicht aan te plakken. Ook proberen we te kijken waar ze gewoond hebben. Verhalen over die personen proberen we vast te leggen. En we proberen natuurlijk de relaties tot elkaar vast te leggen. Naast het verzamelen van mensen zijn we ook bitprentjes aan het verzamelen. Momenteel hebben we zo'n 40.000 bitprentjes vastgelegd in onze administratie. Maar daarvan zijn er zo'n 25.000 uit Loomsand, die een directe relatie hebben met Loomsand. Van zo'n 4.000 van die bitprentjes hebben we op onze website geplaatst. Een van onze doelstellingen is om startende Loonse genealogen te helpen en te ondersteunen bij hun onderzoek.